ja. Deze is het duurste. Ja. Dit is goedkoop, is maar 2 euro. Nee, grapje. Geef me alles nu! Geef me alles! Geef me alles! Nee! Wat is dat? Geef me alles! Ik ga politie bellen. Ik ga politie bellen. 112. Hallo? Ja. Die was in de fiets gestopt. Al die dozen, die hele doos. Dat is zoveel echt. Ik heb voor mijn kinderen moet ik geld verdienen. Het is niet normaal weinig. Maar voor de rest doet hij wel goed. Maar ja. Ik word helemaal gek van die jongen, hè? Hij wil me... Ja. Bedankt voor de help. Ja, bedankt voor de help. Dag. Waarom is dit zo weinig? En waarom is het kapot? Sorry. Is gewoon een goede ding. Ik ben echt niet weg, joh. Dat was niks. Dat was niks. Oei, sorry. Nou mensen, bedankt voor het kijken naar deze sketchvideo. Zoals jullie hebben kunnen zien, moet je nooit spotten met mensen die fidget spinners verkopen. Ik hoop dat jullie hebben genoten van de video. En ja, zoals jullie kunnen zien ben ik hier in mijn eentje en niet met die jongen met wie ik heb opgenomen. Dat komt omdat we zijn vergeten de outro op te nemen, dus dan doe ik nu maar in mijn eentje. En het was heel onprofessioneel, dat weet ik zelf ook wel. Maar ja, ik heb niet veel te zeggen, dus dan zeg ik maar peace out.